Jaarlijks vieren we in elke parochie van ons samenwerkingsverband de Bronk of kermis. Op de betreffende zondagochtend vieren we de Eucharistie en trekt bij goed weer de sacramentsprocessie. Deze plechtigheden geven de reden en de toon van het feest aan. Alle aandacht gaat uit naar de aanwezigheid van Jezus in de heilige communie. Wij begeleiden deze heilige communie feestelijk en met eerbied. Het is geen show, maar een feestelijke bidtocht. Een teken van verbondenheid. Deze heilige communie, ons allerheiligste, wordt getoond in een monstrans en meegedragen onder de processiehemel. Gelovigen ontmoeten God niet alleen in de kerk. Ze weten hem ook aanwezig in de straten en huizen waar ze wonen. Geloven doe je namelijk ook buiten de kerk, door de manier waarop je leeft, door lief en leed te delen en door te helpen waar nood is. De toon van de sacramentsprocessie wordt gezet door de architectuur van de dorpskernen, de muzikale klanken, zowel vocaal en instrumentaal, de bloemschikking, de versiering, de kledij, de tradities en de rituelen. Generaties van jong tot oud sluiten naadloos aaneen, gedragen door een jarenlange traditie. Nu is het onze beurt om deel te nemen. Wij kennen 7 sacramenten, momenten waarin we heel concreet de liefde vieren van God voor de mens. We kennen echter 1 groot onderscheid tussen deze sacramenten, namelijk 6 zijn door middel van symbolen, zoals het water van de doop of de olie voor het vormsel of de ziekenzalving, en 1 sacrament is niet een symbool van Jezus, maar is hij letterlijk zelf. Bij het laatste avondmaal sprak hij de woorden: "Dit is mijn lichaam, dit is mijn bloed." En op een ander moment zegt Jezus: "Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, blijft in mij en ik in hem of haar." Niet voor niets bewaren wij in de kerk de heilige hosties met grote eerbied in de belangrijkste plaats, het tabernakel, waar we voor knielen. Veel schutterijen hebben zogenaamde bielemannen, mannen met een bijl die vooraan in de schutterij lopen. Ze verwijzen naar mindere tijden in het verleden toen de protestanten fel tegen de katholieke sacramentsprocessies waren. Ze vonden dit afgoderij van de Roomse broodgod. Tot het begin van de 19e eeuw kwam het voor dat protestanten obstakels over de weg legden om de doorgang van de processie te verstoren. De taak van de bielemannen was dan om deze versperringen te verwijderen. Vaak dragen en droegen de bielemannen valse baarden, zodat ze later niet konden worden herkend door de protestanten. In Noorbeek is een concretere herinnering. Op een afgelegen plek op de weg van de processie zetten de bielemannen een boomstam op de weg. Is de kop van de processie op veilige afstand gearriveerd, wordt gestopt en blazen de bielemannen de stam op. De weg is vrij en de processie trekt weer door. In de meeste van onze dorpen met een schutterij doen de bielemannen op Bronkmaandag pulken houden. Speciaal opgerichte paaltjes in het dorp worden dan door de bielemannen omgehakt. Erachter staat dan een fles jenever of een krat bier.
Vaak danst men dan met het hele gezelschap de cramignon van paaltje naar paaltje. In veel dorpen is de oudste vereniging de schutterij, vaak opgericht in de 17e en 18e eeuw en ter bescherming van het dorp tegen rondtrekkende groepen overvallers. Deze functie is uiteraard weggevallen. In hun geweren zitten geen kogels meer, alleen kruid, voor het afschieten van een eresaluut, bijvoorbeeld bij de zegen met het Allerheiligste in de processie. Verder hebben de schutterijen een rijke traditie opgebouwd met bijvoorbeeld hun schuttersfeesten, waarvan het Oud-Limburgs Schuttersfeest voor alle schutterijen uit Belgisch en Nederlands Limburg verreweg de grootste is. Zelf heeft iedere schutterij jaarlijks het koningsvogelschieten. Wie de laatste rest van de houten vogel afschiet, is een jaar lang koning. En wie 3 keer achtereen koning wordt, mag keizer worden. In de processie lopen de schutters altijd voorop, als een symbolische bescherming van het geheel. Vaak begeleiden enige officieren het Allerheiligste, zoals hier in Margraten. God schiep eerst de dieren en toen de mensen. In Kadir en Keer openen de ruiters van manege Kadir en Keer met hun paarden de sacramentsprocessie. In de Bijbel wordt de betekenis van een paard gekleurd door zijn ruiter. Brengt de ruiter een boodschap van vrede en goedheid, dan deelt het paard in die betekenis. Bij ceremonies van koningen en staatshoofden spelen paarden nog altijd een voorname rol, zoals bij Prinsjesdag. In de processie begeleiden de paarden en hun ruiters Christus Koning in het Allerheiligste. Muzikanten in de harmonie, fanfare of kapel zorgen voor een passende muzikale begeleiding ofwel opluistering van de sacramentsprocessie. Processiemarsen zijn feestelijk klinkende marsen, gespeeld om de langzame pas van de gelovigen te begeleiden en om de devotie en feestvreugde te bevorderen. In Schulder formeert zich 3 maal per jaar
de Gerendalkapel met muzikanten uit de wijde omgeving. Deze muzikanten geven de feestelijkheden in Schulder extra luister. Bijvoorbeeld bij de Eerste Heilige Communie, de intocht van Sint-Nicolaas en bij de sacramentsprocessie. De jonkheid is een groep van jongeren uit het dorp, meestal alleen maar ongehuwde mannen. Als ze trouwen of gaan samenwonen, vervalt hun lidmaatschap. Ze kiezen hun eigen bestuur en als hoofd een kapitein. Ze spelen een belangrijke rol bij het organiseren van evenementen in het dorp, zoals het oprichten van de den. Hun hoofdtaak is het versieren, het zogenaamd kamerschieten en andere diensten bij de organisatie van de bronk. Weken van tevoren wordt al gewerkt aan het maken van de roosjes en guirlandes voor de versiering en ze helpen bij het plaatsen van de erebogen en vlaggetjes langs de route. Het bestuur en vaak ook de leden van de jonkheid lopen mee in de processie. In Sint-Geertruid het bestuur een jacket met sabel, om met name de zegen van het Allerheiligste met extra eerbied te omlijsten.
Bij de rustaltaren en aan het eind van de processie zingt, zoals hier in Bemelen, het koor met de aanwezigen in sacramentshymne. Dat is een loflied op het Allerheiligste. Een bekende sacramentshymne is Tantum Ergo Sacramentum uit de 13e eeuw. Het zijn in feite de laatste 2 strofen uit het Pange Lingua die we danken aan de heilige Thomas van Aquino. Bijna elke kerk in ons parochiecluster heeft misdienaars. Het woord zegt het al, dienaars in de mis, de Eucharistieviering. Na hun eerste heilige communie mogen de meisjes en jongens misdienaar worden. Uiteraard helpen ze in de processie, al kiezen de meisjes vaak om mee te lopen in een groep van meisjes met mooie jurkjes. Vanaf de middelbare schoolleeftijd lopen ze mee met de jonkheid of de harmonie. 2 misdienaars begeleiden het kruis aan het begin van de processie. Anderen dragen bellen of de kooltjes of de wierook.
priester draagt het Allerheiligste in een monstrans onder een baldakijn, ofwel processiehemel. Dat is een rechthoekige troonhemel met 4 stokken en verwijst naar de tent waarin de ark van het verbond bewaard bleef. Deze Rijmerstokse processiehemel is geschonken voor de eerste processie in het dorp in 1938. De dragers zijn te herkennen aan de blauwe sjerpen met Latijnse begrippen die verwijzen naar sacramentshymnes. En dat zijn liederen die gezongen worden ter ere van het Allerheiligste. Goedemorgen allemaal, hartelijk welkom hier op deze prachtige plek, het kasteelplein van Meer. En na een prachtige processie gaan we nu samen Eucharistie vieren. Alle aandacht gaat deze morgen uit naar het Allerheiligste in de Heilige Communie. En vandaag op Sacramentsdag vieren we dat Jezus daar gans en echt aanwezig is. We hebben toen juist dat Allerheiligste met heel veel zorg en devotie begeleidt. Het was geen show, maar het was een feestelijke bijweg. Een teken ook van verbondenheid. Je wist wat ze is. En we kennen het recept, maar we maken er niks niet vuil van. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie hier het lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Lichaam en bloed bewaren ons ten eeuwig leven. Amen. Eucharistie komt van het Grieks en betekent dankzegging. We spreken ook wel van de heilige mis. Het herinnert aan het laatste avondmaal dat Jezus met zijn apostelen hield. Jezus schenkt ons zijn lichaam en bloed in het sacrament van de Eucharistie. Zijn aanwezigheid is de grootste schat die we bezitten. Hem brengen we eer en dank bij onze sacramentsprocessies. Meer is de enige parochie in ons samenwerkingsverband waar we de Eucharistie aan het einde van de sacramentsprocessie vieren. Het kamerschieten is een bijzondere oude traditie. Een kamer is een hardmetalen voorwerp gevuld met zwart kruid, met aan de zijkant een lont en van boven een opening met klei. De kamers worden in een rij geplaatst, verbonden met een spoor van kruid. Dit wordt aangestoken en stuk voor stuk ontploft de klei eruit met een harde knal. Ze worden met name afgeschoten onder de zegen met het Allerheiligste bij de rustaltaren. In Sint-Geertruid heeft de jonkheid hiervoor een speciale groep, de Room Shooting Crew.
In de sacramentsprocessie dragen we met grote eerbied de heilige hostie, het lichaam van Christus, met ons mee. Letterlijk Jezus in ons midden. De muziek, de bloemen, vlaggen, zang, wierook en gebed, allemaal ter ere van Hem in dit heilig sacrament. Vandaar ook dat wij knielen als Hij, gedragen onder de hemel, langskomt. Wij vieren dat Jezus Christus uit liefde voor ons letterlijk in onze dorpen aanwezig wil zijn in dit allerheiligste sacrament.